Bient Sport wordt mij mogelijk maken door Friesland Lies. Het is Vreed, Ian Maaien, welkom bij Bient Sport. Marjoen, de nieuwe technisch directeur van Cambuur, Henry van der Vecht. De altijd kritische Jaap Stalenburg en Cambuur-verdiegener Wout Drosten. Heren, welkom allereer. Vandaag die allereerste dag. Nou, zeg het maar, welke aankopen kan je nu allemaal presenteren? Dat gaat wel snel op mijn eerste dag. Dus dat kan ik nog niet doen vandaag. Maar ja, daar moeten we wel bij natuurlijk. Dus het lijstje is al gemaakt? Er staat een mooi lijstje, ja. Ja? Dat is allemaal al geregeld. Wat was vandaag natuurlijk de dag van de arbeid? Wat heb je allemaal gedaan, behalve smoelenboek doornemen natuurlijk? Nou, dat had ik al van tevoren wat gedaan. Ja? En ik ben ook al een aantal keren bij de club geweest. Dus het was niet geleel binnenvallen en gelijk achter een bureau gaan zitten. Maar ik heb me gelijk wel met de neus in de boter wat dat betreft. Want er zijn van allerlei regels nu aan het veranderen op het gebied van regelgeving met contracten en spelers. Dus dat moest allemaal gelijk gedaan worden vandaag. Oké, het was een drukke dag. Het was een hele drukke dag, ja. Oké, Wout, kende jij eigenlijk Henry van der Vecht, de nieuwe TD bij Cambuur? Niet goed, nee. Dat moet ik eerlijk zeggen. Maar ik heb natuurlijk wel een beetje op internet gekeken wat zijn achtergrond is. Je hebt toch jaren het Italiaans voetbal gevolgd. Dan weet je toch dat hij bij Udinese gespeeld heeft in de Serie A. Toen was Wout nog heel klein, denk ik. Ja, okay. Nou, even speciaal voor Wout dan, even wat dingetjes op een rijtje. De jonge Henry wordt in 1922 binnen in de Hansestad Kampen. 19 jaar later begint hij zijn carrière als voetbalprof bij FC Zwolle. In hetzelfde jaar, 1992, werd Cambuur kampioen van de eerste divisie. En FC Zwolle komt met spelers als Johan Hansma en Bert Konteman net verder als het zandje in de plak in diezelfde eerste divisie. Na 4 seizoen Zwolle verhuist het van de Vecht naar Tilburg. Bij Willem II komt zijn grote trobbraak. Hij verzint zelfs een transfer naar de Italiaanse Serie A. Udinese werd zijn nieuwe club. In Italië scoort Van der Vecht in 4 seizoen maar liefst 1 keer. Maar dat is dan wel een beauty. Na zijn actieve voetbalcarrière komt er op het plus te landen. Van der Vecht wordt technisch directeur bij RKC Waalwijk en later ook bij Willem II. Beide ploegen degraderen. Ja, dat is dan wel weer een beetje sneu natuurlijk, dat het zo eindigt. Ja. Maar in 2002, Henry, ben jij gestopt als voetballer. Wist je gelijk eigenlijk dat je een bestuurlijke functie ambieerde boven bijvoorbeeld een trainerscarrière? Nou, nee, want toen ik tijdens mijn carrière was ik eigenlijk helemaal zoiets van, ik ga voetballen en daarna ga ik heel wat anders doen. Wat wil je doen? Ik had mijn studie was HO, Management, Economie en Recht, vrij brede opleiding. En daarbij zat de opleiding bank- en verzekeringswezen. Nou goed, dat wil niet zeggen dat ik het bank- en verzekeringswezen in wilde, maar goed, die richting, administratief, bedrijfsleven in ieder geval, dat was het plan. Maar uiteindelijk is het heel anders gelopen. En dat had meer te maken met het feit dat ik moest stoppen als voetballer. Verplicht. Vanwege blessure? Vanwege een hartritmestoornis. Dat is door sommigen al heel erg uitgemolken. Dus daar hoeven we het allemaal niet over te hebben. Je hebt zo'n kastje die dat allemaal in beweging houdt? Nee, dat gelukkig niet. Okay. Maar die ritmestoornis was wel vervelend genoeg om geen topvoetbal meer te kunnen bedrijven. En toen werd ik gebeld door PEC Zwolle. En toen was er nog FC Zwolle. Door Ronald van Vliet, destijds voorzitter. En die gaf mij aan van, het is heel spijtig dat je carrière moet beëindigen. Maar als je nog eens terug wil naar Nederland en je hebt ambitie om bij een profclub te werken, dan ben je van harte welkom voor een gesprek. Nou, en dat is niet direct gebeurd, maar een aantal maanden later wel. En zo is dat eigenlijk geboren dat ik weer bij PEC aan de slag. Ja, dan begin je dus bij PEC en dan via een omweg, via eerst RKC, daarna Willem II, kom je uiteindelijk bij Cambuur terecht. Ja. En vandaag dus de eerste werkdag. En ik kan me dan voorstellen dat er gelijk een lijstje op je bureau ligt met allemaal namen en van spelers die wellicht weggaan, hè? En ook jongens die zeker weggaan. Ja. Nou goed, dat was al vrij duidelijk natuurlijk. Dat lijstje lag er al lang. En dat moet opgevuld worden. Dat moet zeker opgevuld worden. Even voor de mensen die het niet weten, even ter opfrissing wie er allemaal blijven en wie er weggaan. Vooral die wie er weggaan. En geweldig geraakt door Bijker. El Macrini. De voorzet is uitstekend en daar is het 3-0. Strak een goede corner en die zit erin. Hemme. En dus mag de Ridder door
Ja, Jaap, jij schrikt daarvan Nou, ik eigenlijk. schrik daar in die zin van. We hebben hier in een ereverband, toen zat Henk de Jong tegenover mij. Het wel al gezegd van dat jaar wat Cambuur nu meemaakt in de Eredivisie. Geniet daar vooral van. Het is fantastisch. Het loopt goed, het elftal draait, de sfeer is goed. Dat is bijna niet te evenaren. Dus ik denk dat Henry zo ongeveer de moeilijkste baan in het Nederlands profvoetbal heeft. Dat is een elftal wat helaas toch voor een groot deel leeg loopt. Weer gaan opvullen. En dan zie je dat... Wat dat betreft krijgt hij een moeilijke functie. Want de kracht van Cambuur is altijd dat ze overal net die spelers vandaan halen waarvan iedereen denkt, hoe kom je daarop? Dat je heel inventief inkoopt. Narsing is zo'n voorbeeld. En er zijn natuurlijk veel meer voorbeelden. En Jij moet straks putten uit je eigen netwerk. ja, je moet hier We netwerk. krijgen straks allemaal spelers uit Udinese. Hoe goed is jouw netwerk? Ja, ik hoop dat mijn netwerk wel goed is. Ik bedoel, we zitten bij elkaar nu 20 jaar erin. Dus dat zal wel goed moeten zijn. Maar je hebt wel gelijk dat je... bij Cambuur kom je ook aan spelers waar vaak... die niet in de top kunnen spelen. Of die net geblesseerd zijn geweest. Of zoals Narsing, die was bij PEC veel geblesseerd geweest. En dan was het er zit een bepaald risico op, laat ik het zo zeggen. Maar als het eruit komt wat erin zit... Ja, dan is het geweldig en dan draaien ze fantastisch. Maar goed, ik heb die discussie met Henk de Jong ook gehad. Is dat wel te evenaren wat hier dit seizoen is gebeurd? Nou, het is fantastisch natuurlijk dat je nu al op 41 punten staat. En je hebt er dan nog twee wedstrijden echt goed te gaan. gevoetbald ook, zeg ik. En uitstekend voetbal speelt. Ja. En eigenlijk heel weinig blessures hebt. En gewoon fantastisch voorstaan. Ja. Met de begroting die je hebt is dat geweldig. Want je speelt geloof ik een stuk of 8 plekken boven de begrotingslijn. Maar dan heb jij toch een krankzinnige baan. Want probeer dit maar eens beter te doen. Ja, maar ja, dat is dan ook wel weer een mooie uitdaging. Kijk, het makkelijkste is om ergens onder in de Jupiler League zeg maar, dan in te stappen op zo'n moment. En dan weer te gaan bouwen naar een club die uiteindelijk in de Eredivisie komt. Dat is allemaal prachtig. Dat is de uitdaging. Een van de jongens die trouwens al heeft aangegeven dat hij de club gaat verlaten. Wout, dat ben jij, Wout Drosten. Waar speel jij volgend seizoen? Dat is voor mij ook nog niet duidelijk. Maar, Is er ook concreet interesse? FC Twente. Een hele mooie club. Echt, een hele mooie club. Dat vind ik nou zo'n antwoord, daar kan ik wel op mee. Ja, Ja, daar ben je ooit begonnen, toch? Ja. ja, en daar Daar zou je ook heel graag naartoe terug. Ja, willen. heel graag. Ja. Ja. Ja, Jij absoluut. zou graag weer naar FC Twente willen? Ja, zeker. Ja. Ook gezien de huidige situatie waar ze nu in verkeren. Ja, daar ligt gewoon wel mijn roots. En, Ze kunnen je wel betalen. vast Nou, wel. en wel gebruiken ook, denk ik. Want als je ziet, ik sprak afgelopen week Luc Castanjos van Twente. Als je hoort wie daar allemaal weggaan of zelfs weg moet om daar financieel overeind te blijven bij die club. Want dat is ook nog een probleem. Dan denk ik dat FC Twente met spelers als Wout inderdaad een slag kan maken om in ieder geval iets van continuïteit te hebben. Ja. Hey, ik wil even nog eventjes naar jouw verleden. Want je bent natuurlijk technisch directeur geweest bij RKC en bij Willem II. En ja, we kunnen er omheen draaien. Maar het was niet echt een doorslaand succes, hè? Nou, bij RKC was ik algemeen en technisch directeur. Dat heeft wel belemmerd in het uitvoeren van de functie. Want op het moment dat je 2 functies hebt, en zeker in een Eredivisie-verhaal, dat is gewoon heel erg lastig. Want overal ergens ga je wat missen. Maar bij RKC waren er toch ook veel jongens met doorlopende contracten, met hoge salarissen. Anthony Obodai bijvoorbeeld, Fred Benson. En er zat niet die clausule in het contract van bij eventuele degradatie, dat dan die salarissen ook door de helft gingen, zeg maar. Niet bij iedereen, dat klopt. Niet bij iedereen. Ja. En dan gebeurt dat ook nog, de degradatie van RKC. Ja. Ja, en dat heeft dan de club toch behoorlijk financieel zorgen gebaard. Ja, nou goed, ik denk dat de uitzending te lang duurt om de hele financiële situatie van RKC bloot te leggen. Maar Het is ook wat te makkelijk om het daarop te schuiven, vind ik. Maar Obodai was met 2 ton per jaar toch de best betaalde speler van de eerste divisie toen, toch? Ja, dat klopt. Ja. Ja. Maar dat was een ingecalculeerd risico destijds van zo snel mogelijk weer teruggaan. Maar dat was toch ook de tijd dat bij RKC de salarissen werden betaald door, tussen aanhalingstekens, ondernemers uit die regio? Nou, er was een externe financieringsgroep Ja, die wel geranseld. En er was natuurlijk Ben Mannenmakers als hoofdsponsor, precies. die daar belangrijk in was. Maar inderdaad, maar er waren toen salarissen, en dat was voor mijn tijd al, Ja. die beduidend hoger lagen dan de begroting kon dragen van RKC. Ja, de belangrijkste vraag natuurlijk is van, heb je daarvan geleerd? Heel veel. Ja, Ja, zeker. Ja, nee, maar goed. Want die beginnersfouten maak je niet meer. Ja, maar het was de lijn van de club. Hè. Laten we daar even van uitgaan. En pas op, Want die financiers heb je hier in Friesland niet hoor. Die garant gaan staan voor salarissen van vele tonnen. Nee, maar Wat goed. daar wel was. Nee, maar ik denk dat de situatie waar ik bij Cambuur binnenkom is totaal niet vergelijkbaar. Er zijn geen parallellen te trekken, want ook hier Nee, groeit het geld natuurlijk niet aan de boom. Nee, maar goed, hier is de startsituatie heel anders.
Maar nog even terugkomend op jouw vraag. Dat soort dingen, dat is ook niet meer mogelijk. Hè? RKC was toen een stabiele middenmotor. En die had als lijn van, wij gaan niet spelers met een eerste divisie salaris aanspreken. Want dan komen ze niet meer. Dan hebben we niet de ambitieniveau wat we willen uitdragen. Nou, dat is natuurlijk een heel slecht gegeven. Want je moet, op het moment dat je een begroting hebt die bij de onderste 5 hoort van de Eredivisie, moet je altijd dat soort clausures draaien. Ja. En misschien wel bij de onderste 8. Maar dan heb je het over RKC en dan ga je daarna naar Willem II. En eigenlijk ook weer veel trainerswisselingen toen eigenlijk. Hè? Want Herkens was daar volgens mij toen trainer, werd al vrij snel ontslagen. Nee. Dat was Fons Groenendijk. Fons Groenendijk was zat trainer, erbij. Inderdaad. Ja. Ja, dat was ook een hele beetje aparte situatie, om even daarop door te gaan. Er was Andries Jonker was daar de hoofdtrainer, maar tevens technisch directeur. Die is toen vertrokken. En toen Bayern München, ja. Vergaal junior. En toen werd Fons Groenendijk met de technische staf. En die dachten op de positie over te nemen zoals die er lag. En toen werd uiteindelijk een technisch directeur daar neergezet in mijn persoon. Dus ja, dat begon al op een wat stroeve wijze. Ja. Maar van die periode heb je wel heel veel kunnen leren. En je gaat nu ook allemaal dingen anders doen hier in Leeuwarden. Dingen waar je wat tegenslag oplevert, ja, daar ga je natuurlijk van kijken. Dat moeten we de volgende keer anders gaan aanpakken. Ja. Kost je wel al je haren? Ja, die was ik vrij snel kwijt toen ik deze functie ging doen, ja. Oké, alle weekend trouwens ben wij bij een amateurclub ergens in Friesland. En Hewitt zit het stockcar-team van coureur Lau Wobbes centraal. Wobbes, hij steekt al zijn tiert en Jilt in een eigen makke auto en neemt erbij de hele familie op sleeptouw. Ik ben Lau Wobbes, ik ben 46 jaar, ik kom uit Roenrip en mijn hobby is stakkenracen. We zijn nu op Blauwhuis en voor de Kings Battle met het hele team en de hele familie. Ja, het is eigenlijk een beetje een levensstijl die we hebben. Ik doe het nu de 31e seizoen dat ik rijd. Dat is eigenlijk mijn grootste deel van mijn leven rijd ik al. En ik bedoel, ja, alles staat tenminste nog in het teken van de stakkenracen. Voor de rest, ja, ik heb verder geen hobby's, niks net, nee. En de auto is helemaal eigenbouw. Als ik al een scheepje maak, dan is het eigenlijk voor mij net er aan, dus daarom doe ik het al jezelf. En moet mijn werk om, ben ik elke keer om mijn auto gaan om hem weer up-to-date te krijgen voor de wedstrijd. Elke keer, ja. Ja, dat is wel nodig, want het is een protowerk. Het is een teamsport. Ik heb een team die een auto werkt op zijn race dag. De familie is mooi. Ja, eromheen de concurrentie. Dus ik ging een grote vriendenploeg, zeg maar. Op de baan gaat het er heel rood aan. Dan ligt het wat de oorzaken, maar moeten de race om, dan wordt het spel van elkaar liggen en je helpt komen met repareren van auto's. Dat is eigenlijk een grote familie. Mijn hart had vroeger altijd autocross. Dan werd nog mijn sleer eromheen en mijn streerpakken aan de binnenkant. En zo ben ik er wat ingegroeid. Het gaat meestal van hart op zoon. Dat zit gewoon heel groot om die heen dat je er zo wat inroegelen. En zo ben ik er ook inroegelen. En mijn zoon ook weer. Dat gaat eigenlijk van hart op zoon. Zolang ik dat financieel ken, dan wil ik zeker dan wel, in ieder geval van mijn kant, dan wel 15 jaar terug in. Ja. En nu is mijn zoon terug. Ja. En die heeft een hele carrière voor hem. En zat er nou rit, dat dan heel goed in.
Ja, het verhaal van Lau Wobbers. En dit lijkt jou wel wat, hè, Wout? Ja, absoluut. Een beetje snelheidsduivel ben jij. Ja, absoluut. Dat ze dit niet live uitzenden op deze zender. Ja, dat moet eigenlijk. Ja, moet gewoon live. Hey Wout, we kunnen er lang en kort over praten. Maar dit seizoen is niet echt geworden wat jij ervan gehoopt had. Nee, dat klopt. Vooral als je vergelijkt met het seizoen ervoor. Ik heb eigenlijk bijna alle wedstrijden gespeeld. Volgens mij de meeste minuten van iedereen. En ja, ik was heel constant. En nou ja, ik begon dus wel goed. Zin erin. En uiteindelijk na 3 wedstrijden, geloof ik, 22 augustus... begon de eerste blessure, hersenschudding. En dat duurde dan 9 weken uiteindelijk voordat ik echt fit was. En, in de wedstrijd tegen Heracles? Ja. Heb je het al eens teruggezien? Ja, zeker. Nog een keer kijken? Nee. Nee? Nou, staat er hem toch in? Mag. Flederis geeft mee. Actau hard geraakt. Dat is zeker geel. Poeh, ja, de botsing daarna. Het is natuurlijk een overtreding van Drosten. Maar die krijgt daarna Actau in ieder geval hard tegen zich aan. De hele wedstrijd eigenlijk. Ja, en dan staat Marlon Pereira al klaar als jouw vervanger. En jij weet helemaal niks meer van deze wedstrijd? Niks, nee. Ik weet hooguit nog dat we aankwamen bij het stadion en voor de rest weet ik niks meer. Nee. Oh, bizar hè? Dat was ook een harde klap natuurlijk. Maar ja, en dan doet jouw vervanger het natuurlijk ook nog goed. Dat zal je dan altijd zien, hè, Pereira. En dan kan ik me voorstellen dat je echt zit te verbijten op het moment dat je weer fit bent. Dat je jezelf zit te verbijten op de bank van, ja, ik had daar moeten staan. Ja, dat is absoluut waar. Nou ja, weet je, ik kan ook niet zeggen dat hij dit goed. En, ja, ik had zoveel zin erin toen ik eenmaal weer tegen Willem II was mijn eerste wedstrijd. En nou ja, die speelde volgens mij gewoon verdienstelijk en wel goed. Alleen toen begon de eerste kleine blessure alweer. Ik viel heel lelijk op mijn schouder. En nou ja, die volgende wedstrijd tegen Ajax had ik er ook nog wel last van. En toen werd ik ook gewisseld. En ja, eigenlijk als je zo vergelijkt met vorig seizoen is het gewoon teleurstellend. Ja, seizoen geweest. en dan kan ik me voorstellen met een seizoen met alleen maar kommer en kwel. Nou ja, laten we niet overdrijven, maar we hebben veel tegenslagen. Ja. Ja, en dan maak je bekend dat je weg wil bij Cambuur. Wil jij weg of moet je weg? Nee, ik wil weg. Oh. Je wil weg. En dan staan de clubs niet in de rij, denk ik. Nee, maar ik neem aan dat de meeste mensen ook gewoon kijken hoe ik altijd heb gespeeld. Ik denk dat heel veel mensen me ook wel kennen. Maar ja, natuurlijk is het een negatief punt dat het laatste seizoen dan wat minder is geweest. Ja. Want je bent nu 25 jaar. Wat wil je eigenlijk? Want ik kan me voorstellen, als je weg wilt, dat heb je aangegeven bij Cambuur. Wil je hogerop? Of wil je financieel een klappen maken? Of ga je voor het avontuur? Wat wil je? Ja, nou ja, alle 3 tegelijk zou goed zijn. Nee, maar waar ik zelf wel echt voor ga is eigenlijk... dus ik heb al eerder gezegd, ik wil zoveel mogelijk in mijn carrière meemaken. En dus eigenlijk het avontuur. Dus ja, ik hoop nog een mooie stap zeg ik dan, maar een leuke club te vinden. Waar ik gewoon echt weer iets nieuws ervaar. Ja, Jaap had het al over FC Twente. Henry, jij hebt je papier ook gehaald hè, voor de spelersmakelaar. Heb jij nog een goede tip voor Wout? Nou goed, Wout heeft natuurlijk wel een hartstikke goed cv. En hij heeft ook hartstikke goed gespeeld. Tot op heden. Hij heeft dit jaar gewoon een pechjaar. Ja. Maar voor de rest is het een prima speler. Die niet alleen qua spelen, maar ook qua persoonlijkheid belangrijk kan zijn voor een club. Ja. Dus ik denk dat heel veel clubs er wel een oogje op mogen gooien. Nou, ik zei het net over Twente, niet zomaar. Ik denk dat FC Twente dus van de grond af weer moet gaan opbouwen. En dan kun je het maar beter doen met spelers uit de regio, die ook het publiek aanspreken, die toch een behoorlijke cv in de Eredivisie hebben. Want hij heeft het inderdaad gewoon hier wel goed gedaan. Dus hij zou daar prima passen. En voor de rest 1 gratis advies mag geven. Ga niet je zakken vullen in Dubai, Abu Dhabi, Servië, Bulgarije. Je bent 25, kies voor een serieuze competitie. Ga naar Duitsland, ga naar Engeland. Ja. En dat wil je toch? Dat inderdaad Championship? Niet wil, hoor. Nee. Ja, Championship zou natuurlijk geweldig zijn, maar ja. Duitsland? Wie weet of dat erin zit. Ja, Tweede Bundesliga bijvoorbeeld, Duitsland. Ja. Zou heel mooi zijn. Zou hij misschien ook nog, als stel je voor het lukt niet, kan hij dan ook altijd weer terugkomen bij Cambuur? Nou goed, ik begreep dat er al 2 keer wat aan de tafel gebeurd is. Hè? En dat er al aanbiedingen zijn geweest. En of dat een 3e keer gebeurt, dat kan ik niet op voorhand zeggen. De directeur is die 3e aanbieding, dat kan moeilijk. Ja, nee, maar goed, we zijn natuurlijk nu wel bezig met andere opties. En, want we hebben daar op dit moment 1 rechtsback. Maar hij heeft wel lef. Hij heeft gewoon lef. Kijk, je hebt een seizoen gedraaid waarvan je zegt van het is niet super geweest, omstandigheden, blessure, noem maar op. En dat je dan durft te zeggen van ik wil hogerop, ik wil verder. Betekent dat je in ieder geval ambitie hebt. En ik zou ook als club dat ook mee laten wegen in mijn beoordeling van hem. Nee, maar ik zeg net ook, het is een hartstikke goede. Ja, precies. Ja. Andere opties, dat is dus Pereira. Want je hebt nu 1 rechtsback. Ja, dus zijn we aan het kijken naar... we zijn op dit moment, want dat Wout heeft aangegeven, want ik wil iets anders en ik wil een andere naar een andere competitie. Of, denk ik dan maar. Dat doe je andere niet, club.
Heracles doe je niet, hè? Nou, het is niet zo dat ik die rivaliteit tussen Twente en Heracles heb, maar... Maar maak je je wel eens zorgen dat het misschien wel niet gaat lukken? Heb je het daar ook wel over met die andere jongens? Met Macrini, Bijker? Ja, natuurlijk besef ik wel dat er een risico in zit. Ja, natuurlijk kan het ook wel minder uitpakken. Maar ik ben er wel echt van overtuigd dat ik wel een leuke club zal vinden. Hij vindt wel een club. Ja? Ja, natuurlijk. Oké, nou gelukkig dan maar. Want Cambuur zit er echt een streep doorheen, heb ik het idee. Maar ja, van beide kanten. Nee, maar goed, wat ik al zeg, er zijn nu wij hebben onze lijstjes. Dus daar zijn we nu aan het kijken. Wie staat er bovenaan, aan het lijstje, rechterkant? Je begrijpt dat ik niet alles kan natuurlijk. Nou, weet je wat, gaan we snel naar de quiz. Henry van der Vecht had in Italië bij Udinese voetballen. Maar nou zijn er nog 2 Nederlanders die het voor deze club spelen hebben. De ene, dat is vanzelfs Eli Luhena Pessi. Maar hoe jet die Nederlandse doelman die het 1 seizoen voor Udinese uitkwam? Is het A, Harald Wapenaar? Is het B, Maarten Stekelenburg? Of is het C, Edwin van der Sar? Mail je antwoord van waasje naar bient@omroepfriesland.nl en win! Nou, net altijd regen, hè, heren? We weten het alle 3, toch? Ja. Harald Wapenaar. Ja, oké. Te winnen trouwens 2 kaartjes voor de wedstrijd Heerenveen Chin FC Twente. Dat is de allerlaatste competitiewedstrijd van dit seizoen. En de winnaar van Vriendenwieken die zit nu onder in beeld. Dat is Arjun, mijn U, Sipma uit Ljouwert. En hij wint 2 kaartjes voor de wedstrijd Cambuur Chin Willem II. Ik dacht van Heerenveen Twente. Nee, Cambuur Willem II, wie verliezen weekend, hè? Okay. Hey, op de radio doen we dit weekend ook weer verslag van de sport. Geen competitievoetbal dit weekend, maar bij u is wel een prachtige volleybaldocumentaire over het Snitser volleybal. Die is snel te jaren tussen 12 en 1 uur bij u op de radio. Makkertroche Geertje de Vries. Nou, dat is genoeg reclame ons Safir. Jongens, geen competitievoetbal, want er is wel een bekerfinale. Heb je nog voorkeur? Ja, ik denk het wel, hè? Het bezvolgen voetbal. Uiteindelijk is dat natuurlijk wel een club waar ik wel mijn hart altijd lag. En waar ik nog steeds een goed gevoel bij heb, hoor. Maar goed, ja, ik vind dat ze allebei het recht hebben om deze te winnen. Want ze hebben fantastisch gedaan. Maar je zit vol in op Zwolle. Dat zal wel het beste uitkomen ook, hè? Ja, ja. En, ja, precies. Omdat je misschien nog hopen op het 8e plak. Ja, maar eigenlijk is dat het al weer goed doen. Dat is een mooie afsluit. Ja, maar kan dat nog? Ik denk, de 8e plek heb je al bijna uit het hoofd gezet, toch? Of niet? Nee, helemaal niet. Niet? Ik bedoel, hij komt toen nog je speelt 0-0 bij Dort. Alles kan. Er zijn nog 6 punten te halen. Ja. Nou ja, dat kan zo nog steeds. realistisch moet ook zijn, hè? Oké, nou ja, ik vind het echt een sprookje. Als het zou lukken, dan... het zou mooi zijn. Het zou mooi zijn, maar ik heb er eerlijk gezegd een hard hoofd in. Maar misschien ben ik te somber ingesteld. En jongens, en dan niet als je 8e wordt een grachtentocht gaan maken, hoor. Want ik zag in Emmen, dat we een hele korte sidestep, die hebben als 8e, die gaan nu die nacompetitie in. Daar is het hele dorp uitgelopen vanwege een 8e plaats. Dat vind ik zo treurig. Nou, dat gaan we niet doen. Nee. Toch? Dat gaan wij niet doen. Maar eerst nog, je bent een paar dagen vrij nu, toch? De Cambuur selectie heeft een paar dagen vrij gekregen. Ja, geen wedstrijd, dus ja, een paar dagen vrij. Lekker even het hele hoofd even leegmaken. Want ik had een beetje het idee dat Henk de Jong ook zei van, ja, de pijp is een beetje leeg. Nou ja, in mijn geval niet, want ik heb de laatste wedstrijd... Nee, topfit. Ja, maar dan ooit. Nou ja, het is altijd wel leuk om dit soort weekend even weer naar Oldenzaal te gaan, waar mijn vrienden en alles in die regio zit. Dus, ja, dus jij gaat even terug naar Oldenzaal en dan even naar familie en vrienden en dan daarna weer de vol tegenaan. Oldenzaal is heel gezellig, Arjen. Is dat zo? Ja, is heel gezellig. Ik ben er nooit geweest. Is Oldenzaal Ik heb wel eens carnaval gevierd. Ja, precies. Dat echt waar? Ja? Carnaval is goed. Ja. Nou, hartstikke mooi. Henry, hou je eigenlijk van aanvallend voetbal? Ja, zeker, ja. En dan ga je natuurlijk zeggen van, ja, maar je hebt in Italië gezeten. Ja, zo defensief als wat. Nou, nee, dat viel wel mee. Wij speelden niet te negatief. We speelden 3-5-2 met heel aanvallende buitenspelers. Die moesten de hele linker en de rechterkant bestrijken. En het middenveld was ook gewoon heel erg aanvallend ingericht. En waar stond jij toen? Jij was een van die buitenspelers op het middenveld? Nee. Centraal? Was centrale middenvelder of linker middenvelder. Alles draaide daar om jou? Als ik centraal stond, dan mocht ik wel de passes versturen. Ja, maar pas op. Voordat we er al te lacherig over doen. Hij heeft inderdaad in Italië goed gedaan. En Ja. het ergste is, want wij in die tijd zat ik bij RTL, volgden wij het Italiaans voetbal. Ja. En het was eigenlijk wel zo dat wij allemaal verrast waren dat jij dat zo goed deed. En het dus extra gingen volgen. En hij mag het zelf niet zeggen, dat is onbescheiden. Maar hij heeft het gewoon goed gedaan bij Udinese. Ja, want Toen in de tijd hoeverre ben een jij leuke club. gevormd door je periode in Italië? Heel erg, ja. Ik had natuurlijk in Nederland heb ik ook niet de minste trainers gehad. Waaronder ook bijvoorbeeld Co Adriaanse. Maar ja, goed, in Italië wordt er op een heel andere manier gewerkt. Met name ook tactisch heel anders ingezet. Er wordt fysiek veel meer gewerkt. Er wordt heel anders getraind. Er wordt anders met voeding omgegaan. Ja, daar zijn mijn ogen wel open gegaan. En de druk is daar vele malen groter. Ja? Waar merk je dat aan? Aan de pers, de media? Ja.
Daar staan gewoon 4, 5 kranten elke dag buiten. En daar moet je, onafhankelijk of je gespeeld hebt, word je gewoon geïnterviewd. En ja, als dat niet goed gaat, ja, dan ga je trainingskampen krijg je dan. Hè, wat je nu ook zag bij AC Milan, die moeten dan gewoon... en ze weten niet eens hoe lang het duurt. Die zijn in een bus gezet, die horen onderweg van we gaan naar Milanello. Ja. En we zien wel wanneer die poort weer open gaat. Dat heb ik ook wel gehad hoor. Ja? Dat we een keer 2 keer achter elkaar verloren. Dan zeggen we, ja kom maar, we gaan een trainingskamp. We gaan onder Rome ergens zitten. En dan zie ik ook niet bij je familie in de buurt of zo, dat je een keer terug kan. Maar dan ben je gewoon een week weg. En als je verliest, dan blijf je nog een week. En als je dan nog niet wint, dan heb je helemaal een probleem. Ja. En dit wil jij allemaal, hè? Het avontuur. Ja, dat is de Serie A wat voor jou? Ook het avontuur, hè? Een ideale stap zou het ook zijn, ja. In de Serie A, dat zou je wel wat lijken. Ja, tuurlijk. Ja. En dan echt voor het avontuur, of ook, ja, sportief gezien is het natuurlijk ook wel een vooruitgang. Ja, alles is natuurlijk een mooie stap om daarheen te gaan, elk aspect. Maar ja, ik kijk wel eens Italiaans voetbal. En, het is niet altijd even mooi, wat net al genoemd bent, maar ja, het is een hele mooie sfeer en alles eromheen is wel mooi. Ja, maar mag ik je een sportief advies geven? Kijk, punt is, kijk, hij heeft geluk gehad in een andere tijd. Maar als je nu dus die stap maakt naar het Italiaans voetbal of het Spaans voetbal, dan is zo'n tussenstap gewoon wel heel handig. En als je dat dan kunt doen inderdaad in de Bundesliga of bij een kleinere Engels club, kom je wat makkelijker binnen. Je komt ook anders de kleedkamer in. Kijk, stel voor dat jij nu een contract zou tekenen bij, nou, noem maar een Italiaanse club, Inter. En dan kom jij daar als Wouter van Cambuur. Ja. Nou, dan begin je echt te staan 6-0 achter, hoor. Maar goed, Inter is inderdaad ook wel een beetje te hoog misschien. Misschien kan je de tussenstap zoals Paul Verhaag heeft gedaan bij Augsburg. Ja. Nou, Paul Verhaag in Duitsland, Paul Verhaag vind ik een heel mooi voorbeeld. Die is via Mönchengladbach naar Augsburg gegaan. Die heeft het heel geleidelijk opgebouwd. Slimme jongen ook. Kijk, punt is met voetbal, is net als in het bedrijfsleven, het is ook carrièreplanning. Je moet soms je moet gewoon heel langzaam. Je ziet heel veel van die Ajax en Feyenoord talent, die zijn 18, 19 jaar. Die zien die spelersmakelaars met miljoenen rondlopen, miljoenen smijten, met tonnen voor de ouders, auto's, huizen, noem maar op. En na 2 jaar is het verhaal afgelopen. Dan zitten ze opgebrand thuis. En dat is een heel groot risico voor jonge spelers op dit moment. Ja. En ik denk dat hij is nu 25, dat een slimme jongen, heb ik al gemerkt, dat hij ook iets van carrièreplanning kunt doen. Ja. Ja, absoluut. Ja, maar nog eventjes, want we hebben natuurlijk net ook al even gezien. Jouw doel, je hebt 4 seizoenen in Italië gevoetbald. Ja, de laatste 2 was eigenlijk veel blessureleed. Ja, toen kwam dat probleem. Toen kwam het probleem met hartritmestoornissen. 1 doelpunt, omdat hij zo mooi is. Nog 1 keer naar kijken, hè, omdat hij zo mooi is. Want je juicht wel gewoon, hè? Want het was tegen Cagliari. Ik moest eigenlijk lachen. Ik kan gewoon doorpraten. Ja, we praten maar gewoon door. Ik moest eigenlijk lachen omdat onze spits, Roberto Muzzi was dat. Dat was een hele flamboyante, fantastische vent overigens. Maar die zei van, ik was al op weg naar de hoekvlag om die bal op te halen. Maar goed, die begon heel hard te juichen op dat moment. Alleen maar om mij op te jutten natuurlijk. Het leek wel biljarten, joh. Een ouderwetse carambool. Ja, maar ik zei al, hij was echt in een andere kruising gegaan. Hè? Maar dat zie ik niet wel. Hij was echt in de rechte kruising, maar hij ging nu de andere kant op. Maar. Ja, nog 1 keer, omdat hij zo mooi is dan. Nog 1 keer uitleggen wat precies dan het... ja. Oh, daar is hij nog een keer. Want je wil eigenlijk in die andere hoek schieten, toch? Ik wil hem in de rechterbovenhoek, ja. Van hieruit dan, hè? Ja, precies. Kijk, let op. Je wil naar rechts en dan gaat hij... Maar daar was hij ook niet in gegaan, zie ik nu. Maar... dat had je niet voor elkaar gekregen. Was het ook nog het jaar trouwens met Oliver Bierhoff? Die zat ook die was net weg. Dit was mijn tweede seizoen. Want het eerste seizoen raakte geloof ik paal lat 3, 4, 5 keer. En dit seizoen begon ik eindelijk een beetje te scoren. Maar Bierhoff was al weg. Die was al weg. En wij hadden toen Amoroso in de spits. Ja, dat was echt ook dat was Braziliaans international. Dus ja, die kon er ook al wat van. Ja. Die werd toen topscorer van de Serie A in dat jaar. Ja. Dat is een mooie club. Maar pas op, Udinese was echt een grote club in die tijd. Hè? Ja. Net als bijvoorbeeld Hellas Verona, noem maar op. Dat waren echt clubs waar je nu steeds minder van hoort, die toen echt een hele grote rol speelden. Heb je nog contacten daar? Ja, het aparte is dat ik langer in Nederland heb gespeeld, maar alle contacten eigenlijk nog met oud-ploeggenoten daar heb. Ja, maar gek is, die zijn veel meer familie. Hè? Ja. Hetzelfde hoor je in Spanje ook. Ik bedoel, als nu Ronald de Boer naar Barcelona gaat, dan ontmoet hij daar gewoon 40 man. Want iedereen wil wat met hem. Wil hem zien, wil met hem op stap, wil met hem eten. Ja. Maar hoe komt het dat in Nederland zo anders is? Ja, weet ik niet. Ik denk dat het toch meer op eigen gericht is. En op het moment dat je bij een club zit, is het allemaal wel hartstikke leuk. En als je weer naar een andere club gaat, zoals Wouter, dan gaat hij weer andere mensen ontmoeten. Alleen wat er daarna blijft, ja, dat zijn maar denk ik heel weinig relaties. En ja, als ik in Italië ben en ga dan naar het stadion, dan kom ik ze ook allemaal weer tegen. En je krijgt ook gratis kaartjes, hè? En goede plaatsen ook, of niet? Ik word echt letterlijk op het ereterras in het midden gezet. Dat is bijzonder, want ik kom er 1 of 2 keer per jaar misschien. Ja, maar dat is respect. En dat mis je in de Nederlandse topsport wel eens.
Je ziet hoeveel moeite een international in Nederland moet doen om aan een fatsoenlijke kaart te komen op wedstrijd van het Nederlands elftal, voormalig international. Ja. Dan is dat respect voor sporters is in het buitenland vele malen groter. Maar heb je ook nog contacten zo van, krijgen we straks nog wat Italiaanse voetballers dan hier in Leeuwarden? Nou, dat is wel lastig natuurlijk, want Italiaanse voetballers, ook al zitten ze in de Serie B, die verdienen netto wat hier bruto nog niet verdiend wordt. Die zijn bijna niet te halen. Ja, maar ik zit in een hele andere constructie te denken. Dat is wat Vitesse doet. Huren. Kijk, het kan waardevol zijn om Italiaanse spelers hier gewoon 2 jaar op niveau te laten spelen, waarna ze door de club worden doorverkocht. Ja. Ik weet niet of Udinese in dat soort constructies werkt. Maar Chelsea bij Vitesse, die doet dat af en toe heel handig. Ja. Nee, zo wordt het natuurlijk wel gewerkt. En niet alleen Udinese, dat doet AC Milan ook. Precies. En Inter Milan ook. Alleen moet je wel oppassen dat je niet in de 4e, 5e rangs spelers komen. Die bijvoorbeeld net uit de jeugd zijn doorgestroomd en die geen enkele ervaring hebben. Ja, maar jullie hebben een fantastische trainer, die ziet dat meteen. Ja, maar dan moet je wel jongens hebben. Meestal zijn het ook wel die international zijn, die nationale toernooien hebben gespeeld. En die hebben wel een goede basis. Graziano Pelle is natuurlijk op die manier bij AZ binnengerold. Hè? Die kwam bij Parma vandaan, die redde het daar niet. En het was ingewikkeld. En die kwam er bij AZ. En het eerste jaar bij AZ was ook weer een drama. Daar zou je dat van kunnen zeggen. En langzamerhand groeide hij toch naar de grote Graziano die hij nu is. Ja. Jongens, ik wil ook even naar de trainer. Want ik heb toch een beetje, en we zeiden het net ook al, de pijp is misschien een beetje leeg. Je zit er nog wel echt vol in op plaats 8. Wat wellicht nog recht op deelname geeft aan play-offs Europees voetbal. Maar gelijk tegen Excelsior, gelijk tegen Dordrecht. Het lijkt allemaal dat het seizoen is, het is op. Ja, nou ja, ik ben het niet echt mee eens. Ik snap wel dat de resultaten inderdaad aangeven dat het zo lijkt. Maar tegen Dordrecht bijvoorbeeld is ook een domper eigenlijk. We hadden wel veel kansen gehad. Alleen... Vond jullie helemaal niet slecht door Dordrecht? Nou ja, we hadden inderdaad wel veel kansen, vond ik. Of verwachten we nu misschien wel te veel van Cambuur? Zo van, uit bij Dordrecht, die winnen we wel even. Thuis van Excelsior, die rollen we wel op. Ja, dat is het. Nou ja, er zijn wel meerdere ploegen ook volgens mij die met Dordrecht hebben gelijk gespeeld. Ik weet niet of... PSV hadden dat ook heel moeilijk. Heerenveen, ze hebben allemaal gelijk gespeeld. Ja. Allemaal 0-0 zeg ik. Maar goed, het is geen wereldploeg. Hè? Laten we nou Dordrecht niet gaan ophemelen. Nee, dat is lastig. Nee, maar wat je ook zag volgens mij in de wedstrijd, hadden we wel meer kansen. Dus we hadden wel beter resultaat moeten boeken. Ja, en dan Excelsior thuis. Want wat vond u eigenlijk van het optreden na Excelsior, de laatste thuiswedstrijd, 1-1. En dan de reactie van Henk de Jong richting Marinus Dijkhuizen. Henk de Jong die propageert natuurlijk aanvallend voetbal. Dijkhuizen, Excelsior speelde behoorlijk verdedigend. En toen zei, volgens mij hebben we hem klaarstaan. Jongens, laten we eens even zien. Wij zijn Cambuur, we hebben zo'n beetje dezelfde begroting als Excelsior. En Excelsior kiest ervoor om op eigen helft te staan. En wij kiezen voor op de aanval te spelen. Overal en altijd. En dat is ieder zijn goed recht. Dus er is totaal geen kritiek op. En vond jij het leuk om naar te kijken? Nee. Nou, ik vind er helemaal niks aan om zo te voetballen. Maar het is een terechte keuze hoor, van Excelsior. Dat is geen probleem. Maar om naar te kijken is er helemaal geen zaak aan. Is dit wel netjes? Ik word hier boos over. Ik heb Excelsior, ik weet hoe die club ervoor staat. Die hebben gemiddeld 2.000-3.000 toeschouwers per wedstrijd. Die hebben geen businessclub. Die hebben echt een begroting die op het niveau Telstar zit. En dan vind ik het een beetje flauw. En als ik dan ook kijk hoe dit jaar Excelsior in een hele wedstrijd... Jij was erbij bij Heerenveen, waar ze hartstikke leuk speelden. We hebben dit zo'n heel veel leuke wedstrijden van Excelsior gezien. En als er dan 1 wedstrijd... En nu aan het eind van het seizoen krijg je die vermoeidheid... Dus dat betekent dat hij georganiseerder gaat spelen. Ik vond niet dat hij hier negatief speelde. Dan vind ik het wel heel makkelijk om deze opmerking te maken. Dat vind ik ook Henk onwaardig. Ja, wat vind jij, Henry? Is het wel chic? Henk zat even vol in de emotie, denk ik. Ja, en volgens mij heeft hij ook heel snel daarna met Marinus even gesproken van... Ja, het kan er een beetje krom en vierkant uit. Maar zo was het eigenlijk helemaal niet bedoeld. En voor mij had hij ook wel respect voor het feit dat ze inderdaad georganiseerd speelden. Echt goed georganiseerd. Want ik vind Marinus Dijkhuizen, want ik ga maar even een stap verder, ik ben daar een fan van. Want dat is een trainer die eigenlijk onder hele moeilijke omstandigheden heel goed gepresteerd heeft. Ook bij een club waar dat is een heel klein clubje, dat is groter dan Harkema's Boys is Excelsior niet. Maar er is ook alles aan de hand, iedereen bemoeit zich ermee. En hij heeft daar toch op een hele goede organisatie neergezet. Leuk voetbal. Ja, en dan denk ik van je doet hem echt tekort met zijn opmerking. Maar goed, als Henk dat inmiddels zo ingeslikt heeft, Henk, prima. Ja, maar er wordt ook wel gezegd, Marinus Dijkhuizen, toekomstige trainer bij Cambuur, wil dat ook graag. Heeft het ook wel eens een keer laten blijken, Dijkhuizen, dat hij graag naar Leeuwarden wil. Het kan nog steeds. Ik denk dat er heel veel zijn die graag bij Cambuur willen trainen. Ja. Het kan nog steeds, Arjen. Het kan nog steeds. Ja, we zaten in het café vorige week en met de NOS met een radio-uitzending en daar zijn weer mensen boos over geworden. Toen kwamen Willem Vissers van de Volkskrant en ik tot de conclusie dat, stel nou dat, en dat is helemaal niet uitgesloten, dat Schreuder verdwijnt bij Twente.
Nou, Van der Belt zal toch mensen om zich heen willen zoeken waar hij vertrouwen in heeft. Hij haalt eerst Wout Drosten. Hij haalt eerst Wout Drosten uiteraard. En wie haalt hij dan? En dan gaat er een tweede limousine naar Leeuwarden en dan haalt hij ook Henk. Alleen, ja, dat is natuurlijk best lastig, want er zal afkoopsom moeten komen, noem maar op. Maar ja, we hebben het hier destijds rechtstreeks tegen gezegd, we ontkennen er hier niet eens. En ik denk dat, ik heb net Henry ook gezegd, hij heeft natuurlijk een fantastisch seizoen gehad. En de vraag is nu, als je ook ziet wat er allemaal weggaat, hoe dat volgend seizoen zal zijn. Of hij niet afgelopen jaar optimaal gepiekt heeft. En zijn naam is overigens terecht, want ik vind los van die opmerking, vind Henk een fantastisch trainer. Zijn naam valt bij heel veel clubs, is bij heel veel clubs gevallen. De vraag is niet of Henk alsnog niet moet gaan oogsten in plaats van bij Cambuur blijven. Daar hebben we het toen ook met hem over gehad. Ja. En hij kon wel met die gedachte meegaan. Nou, dat wil hij ook wel, maar hij wil eigenlijk nog wel iets langer bij Cambuur blijven, omdat hij zo lang is hij natuurlijk ook nog geen hoofdtrainer. Nee, maar je kan maar in topsport kan je vaak maar 1 keer pieken. En op het moment dat je daar een verkeerde hij heeft nu gepiekt. Hij heeft nu, in mijn optiek heeft hij nu gepiekt. Hij heeft hij 2 keer gepiekt, eerst kampioen. Ja, nee, 2 keer, nee, maximaal. Dus ik vind pieken in de afgelopen 2 jaar. Hij heeft het fantastisch gedaan hier. Hij heeft Cambuur ook weer positief. Ja, je hebt natuurlijk dat Gaius altijd onder die club, dat heb je ook. Maar hij heeft die club weer positief, voetbal positief op de kaart gezet. Er is rust in de bestuurskamer. En dan zul je altijd zien, en dat heeft niks met ego's te maken, maar als het op het veld goed gepresteerd wordt, dan zijn die pratende pakken over het algemeen ook rustig. Dus hij heeft daar een bepaalde rust gecreëerd. Hij doet het fantastisch. Maar alleen op een gegeven moment, dat is net een voetballer die hogerop wil. Je moet verder. En Henk is de 50 gepasseerd. En Henk is een potentiële, ik blijf zeggen, Henk is een potentiële toptrainer. Ja. Hoe kijk jij er tegenaan? Nou, ik kan me voorstellen inderdaad dat hij op een heel aantal lijstjes staat, ja. Ja. Want hij heeft fantastisch gedaan. Ja, jij hebt meerdere trainers meegemaakt, Wout. Is hij echt een toptrainer? Ja, ik vind hem een toptrainer. Hij stelt je niet op, hè? Nee, maar desondanks, ik kijk altijd naar het spelsysteem en hoe je daarin vasthoudt en de manier van trainen. En zoals net al gezegd, we hebben gewoon wel mooi voetbal laten zien dit seizoen. Precies. En we begonnen eigenlijk al met Dwight Lodeweers, maar Henk de Jong die heeft ook samen met Sander van der Heijden en Arne Slot een mooi seizoen meegedraaid met het team. En vorig jaar was het ook wel volgens mij zo, dat veel spelers weggingen. Veel spelers waren gehuurd. Maar dat je dan toch weer zo'n seizoen neerzet, dat is gewoon knap. Ja, dat komt ook dan altijd wel door de technisch directeur. Hè? Die moeten er eigenlijk weer voor zorgen dat er weer behoorlijk wat kwaliteit op het veld staat. Daar begonnen wij de uitzending mee. Daar gingen we even wat snel over. Maar hij heeft de moeilijkste baan op dit moment in het Nederlands profvoetbal. Ja, want ik wil even gaan, want even kijken, hoe heet die jongen van Volendam? Hoe heet die ook alweer? Kuwas, die had Cambuur ook interesse voor. Die gaat nou naar Excelsior. Dat vind ik alweens een hele domme keus. Ja, ik ook. Job van der Linden gaat zeggen van Go Ahead Eagles, die zijn jullie erg gecharmeerd van. Die heeft nu ook gezegd, ik ga niet naar Leeuwarden. Daar baal je eigenlijk wel een beetje van, kan ik me voorstellen. Ja, maar dat is denk ik ook wel... kijk, het is de jongens goed recht om te zeggen van we gaan even wachten. Of we gaan een andere keus maken. Of ik wil toch meer geld verdienen. Ja, dat kan. Want Job van der Linden stond hoog op jullie lijstje. Die heeft er aardig opgestaan, ja. Hij is er nou helemaal af. Ja, hij wil niet, dus dan is hij er toch op. Want houden jullie wel degelijk rekening ook met een vertrek van eventueel Etienne Rijnen? Maar goed, als je zo'n jaar draait en Etienne is een van de sterkhouders, dan weet je dat daar gaat ook interesse voor komen natuurlijk. Ja. Dus volgens mij is Groningen behoorlijk geïnteresseerd. Hè? Als Bottegien weggaat, dan wil Groningen graag Etienne Rijnen halen. Ja, het is het bekende druppeleffect. Als er ergens iemand gaat verkocht worden, dan gaat in Nederland nu echt heel Cambuur leegkopen? Nee, toch? Ja, volgens mij heeft hij de eerste lijn altijd... richting, eerst Leeuwarden bellen en dan zien we, als dat niet lukt, kunnen we altijd nog... Typisch Hans Nijland. Typisch Hans Nijland? Ja hoor. Hans is niet voor de grote wereld. De wereld eindigt voor Hans altijd een beetje bij Assen en Leeuwarden. Oké, dat is ook zo. Jongens, Tiegetank voor je komst. Toch nog een stukje in het Fries. Tiegetank voor je komst hier naar de studio in Bient. Fijne vakantie, eventjes een paar dagen. Lang weekend, meer is het ook niet. En jij heel veel succes en bedankt dat je er was. Jaap, eens gelijks. Hartstikke bedankt. Und zwar hier, Bient Sport op internet. Van nog een hele gezellige jongen te wensen. En alvast een goed weekend. Dag. Ian Treien. Grain Zwolle. In de verte ziet u al de stoombocht. No zwaai, Alex. Gaan ze enkel maar de boot naar de Kuip? Bient Sport, waar het mij mogelijk maakt toch Friesland lies.